zijn benen houden. Wat ben je aan het doen? Krijgt een pluim. Ja. Oké, waarom zitten we hier? Ik weet het. Ik kan niet niet. Ik weet niet wie is lief, schat. Ja, Nee, waarom doen we dit? Wij hebben gemerkt, het is alweer een paar jaar aan de gang, dat als je met een groep tegelijk onderliggende energie opzaagt, heb je daar wat aan voor de rest van je leven. We gaan zo meteen, hier is het heel erg aanwezig, bandjes in de binnenstad. Voel je dat niet boeien? Ja? Oké. Ik trek het niet meer, denk ik. Nee, kan niet. Als ik zo meteen 1, 2, 3, dan zaag je op 3 zaag je die onderliggende energie op. Kijk, je krijgt natuurlijk de kans om bij je eerste chakra te blijven hangen, dat moet niet. Je moet hem doorzagen naar je navel, daar waar je haartje brandt. Als we omhoog komen, gaan de handen weer tegengesteld. We eindigen in een lichte massage en dan krijg jij je zin. Oké? Ja. Komt ie. Concentratie. Concentratie. Zaag op, hè? Tegelijk. 1, 2, 3, zagen. Kom omhoog, zagen. Zagen op. Handen omhoog. Lichte massage. Oké, Soraya. Ze zijn er klaar voor. Reunie. Masseren de volle. Nee hoor, ik vind het aardig wel.